heel goed. En Sarah. Goed man. Ja, je. En die ook. Dan heb ik een trompet die doet zo. Heel goed, kijk. En dan heb je de bas die doet. Die gaat naar beneden. En dan heb je nog een keer de trompet en die doet zo. En als laatste heb je een hele grote teken. En die gaan we met de billen. En de trompet